Een glinsterende asfaltlaag, nagelnije stopjochten en nije middengelieders en trottoirbanen. Het kruispunt bij Katrebra is tiers uit de midden naar een flinke upgrade waar iepen gien. Ter grutte vreugde van gebroekers en omwenners. Ondernemer Sybren Veenstra is blij dat zijn vrachtwijn na een jaar hier net meer hoeven om te rijden. Ja, dat kost wel wat meer centen inderdaad. Ja. En die het vooral, hè. Dat is elke keer een 20 minuten extra omrijden mast. Die tijd hebben we eigenlijk net. Tiert is hield. Tijd is hield, ja. Op dit stuit worden de puntjes nog op de i zet. De mat gas in worden en de klinkers matten nog te plak. Ik bij Veenstra van de deur. Hij mat dus nog even wachten voordat er weer onder de voorkant van zijn terrein ook in. Maar Veenstra is bot te spreken over hoe het kruispunt verloren is. Het is mooi geworden, mooi opknapt. Wie wil een vervanging daar? Ja, ik vond het een soort oostblokkruising altijd. Een stuk asfalt, een beetje repareren, gaten erin en ja, die hartstikke hard al die. Ek de paralleldieken binnen verdwoen. Fietsers en voetgangers hoegen de dik net met te dealen met auto's. Het ziet er al je netjes uit. Hè? Dat had ik al verteld hier van, nou ja, rotonde hier ook mooi west. Dat is van het verkeer rek. Het rent al hier dus. Maar ja, het moet even wennen. Hè? Ja. Wollen vooruitgang? Ja, nou, het maakt me op zich niks uit. Ik pas me wel aan. Ja. Dan ga je al even wat vreugde roentjes over het parcours rijden. Daar geef je het even nog aan, ja. Dan zul je het even testen. Dan gaan we het even testen.